Dames en heren, lieve mensen thuis, welkom op ons vrijheidsconcert Freedom 2021. En we gaan een prachtig concert voor u verzorgen in deze bijzondere omgeving, de Rooms-Katholieke Kapel in Zwolle. En we willen u een dag weer teruggeven naar het moment van terug naar toen en een herbeleving van uw vrijheidsgevoel. Mijn naam is Erik Milton en ik ga met mijn Erik Milton Ensemble prachtige luisternummers voor u verzorgen. En ik hoop dat u daarvan kunt genieten, juist op de dag van de vrijheid. En wat ook nog, wat ik niet wil vergeten om te zeggen, is dat wij de gemeente Zwolle en de zorg- en welzijnorganisatie De Driezorg willen bedanken voor het initiëren en faciliteren van dit livestreamconcert. Want zonder hun was het allemaal niet mogelijk geweest. En ja, ik kan u ook zeggen dat wij een hele speciale gast in ons midden hebben. En daar zijn we ongelooflijk trots op. En vinden het ook een grote eer. Dat is onze burgemeester, de heer Snijders. Ja, en die gaat officieel de opening verzorgen. Ja, en dat vinden we geweldig. Daarom wil ik u graag nu het woord geven aan onze burgemeester van Zwolle, de heer Snijders. Dankjewel, Erik. Fijn om hier in jullie midden te mogen zijn vanmiddag in deze prachtige Rooms-Katholieke kapel. Zeer indrukwekkend om hier te mogen zijn en jullie toe te spreken. Beste mensen, beste Zwollenaren. Want het is 5 mei vandaag. We vieren de vrijheid. En in de gesprekken die ik heb met mijn eigen kinderen en jongeren in onze stad, merk ik dat vrijheid voor hun een ruim begrip is. Het gaat in de kern om keuzevrijheid. Vrij zijn om te zijn wie je bent. Te gaan waar en te studeren wat je wilt. Te stemmen op wie je wilt. En te geloven wat je wilt. En ook te zeggen wat je vindt. Waar ik blij mee ben is dat jonge mensen beseffen dat de eigen vrijheid ophoudt waar die van een ander begint. En dat het belangrijk is verantwoordelijkheid te nemen en rekening te houden met elkaar. Het is iets wat ik mijn eigen kinderen bewust heb meegegeven. Vrijheid. Het begint met naar elkaar te luisteren. Want zo krijg je begrip voor elkaar. Ieder mens en elke generatie heeft zijn eigen verhaal daarbij. Die verhalen hoor ik ook vaak in mijn werk. Van ouderen, van nieuwe inwoners, van jongeren en van veteranen. Allemaal verhalen die het verdienen te worden verteld en doorverteld. Omdat ze zorgen voor meer onderling begrip, voor verbinding en voor een groter besef van de kwetsbaarheid van vrijheid. U, beste mensen, heeft concrete herinneringen aan de Tweede Wereldoorlog. Eigen herinneringen. Voor jongeren geldt dat niet. Het is niet hun oorlog, maar wel hun vrijheid. En daarom is het zo belangrijk dat jong en oud met elkaar in gesprek blijven. En dat u ook uw verhalen doorvertelt. Verhalen uit eigen ervaring. Mijn vader was veteraan. Hij overleed onlangs op 93-jarige leeftijd. Hij diende 3 jaar in Nederlands-Indië als dienstplichtig militair. Van 1947 tot 1950. Zijn verhalen blijven mij bij. Dat zijn ook uw verhalen, beste mensen, waarmee u volgende generaties, uw kinderen en uw kleinkinderen bewust maakt van hoe kostbaar vrijheid is. Verhalen waarmee u de vrijheid doorgeeft. Daar maken we ons ook sterk voor in Zwolle. Ik denk bijvoorbeeld aan de ambassadeurs van de Vrijheid Junior en aan de basisscholen, leerlingen die oorlogsmonumenten hebben geadopteerd. En aan de veteranen in de klas, die vertellen over de oorlog toen en de missies van nu. Dat is allemaal hard nodig in een wereld waarin we meer dan ooit van elkaar afhankelijk zijn. Want wat één mens bedreigt, bedreigt ons nu allemaal. Opnieuw is er de confrontatie met nationalisme, antisemitisme, racisme en geweld.
En dat vraagt om tegenwicht, om betrokkenheid bij elkaar en bij elkaars verhaal. Het verhalen van Zwolle, van toen en van nu. Gisteren stonden we tijdens de dodenherdenking al stil bij al die mensen, waaronder veel van uw generatiegenoten, die voor onze vrijheid hun leven gaven. En vandaag vieren we op met de Verrijdingsdag de vrijheid die we mede aan hen te danken hebben. Ik hoop volgend jaar ook uw verhalen weer te horen. Als de wethouders en ik u weer vrijuit kunnen bezoeken, ter gelegenheid van een huwelijksjubileum of een bijzondere verjaardag. En dat we elkaar ontmoeten bij het openingsconcert van het Bevrijdingsfestival, waar u ieder jaar welkom bent. Van oud-burgemeester Henk-Jan Meijer weet ik hoe u daar altijd zichtbaar van genoot. Vorig jaar hadden we ter gelegenheid van 75 jaar vrijheid voor de stad een mooi programma bedacht. En dat kon door corona toen en helaas ook vandaag niet doorgaan. We hebben daarom voor onze Zwolse veteranen een insigne laten ontwerpen dat ze kunnen dragen als zichtbare blijk van onze waardering voor hun inzet voor vrede en veiligheid. Om hen namens Zwolle en de Zwollenaren te bedanken voor hun grote bijdrage daaraan en aan onze vrijheid, toen en nu. De gemeente Zwolle hecht niet alleen grote waarde aan de relatie met onze veteranen, maar ook aan die met onze senioren, onze ouderen. Aan u. En daarom hebben wethouder seniorenbeleid William Dogger en de directeur Driezorg Frank Korde zich sterk gemaakt voor dit concert. Een concert speciaal voor u. Voor u opgedragen aan de vrijheid. Om u met muziek te verbinden en te verwarmen. Nu dat nog niet op een andere manier kan. Ik hoop dat u zo dadelijk daarvan intens gaat genieten. Tot slot wil ik Erik Milton en zijn muzikale vrienden bedanken voor hun inzet hier vandaag in deze kapel. En met hun talent maken zij dit concert daadwerkelijk mogelijk en de wereld daarmee ook een beetje mooier. Leve de vrijheid, dank voor de vrijheid. Ja, dank u wel, meneer de burgemeester, meneer Snijders. En zo'n dag als vandaag, hè, de dag van de vrijheid, kan natuurlijk het nationale volkslied, hè, het Wilhelmus natuurlijk niet ontbreken. En wat ook nog wel leuk is om te vertellen, is dat met name het Wilhelmus tijdens de Tweede Wereldoorlog groeide als een soort nationaal symbool voor verzet tegen de Duitse bezetting. En wat ook nog wel mooi is om te weten, is dat vooral het zesde couplet werd steeds populairder. Want het werd eigenlijk als een soort vrome geest in de tekst uitgedragen. En ik ga dat voor u zingen in drie coupletten. En ik wil u vragen, met name bij het laatste couplet, indien mogelijk, dat u uw rechterhand op uw hart plaatst en gewoon voluit met elkaar meezingt. Dus dat geldt ook voor alle mensen die hier aanwezig zijn. Het Wilhelmus. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitsen bloed. Den vaderland getrouw ben ik tot in den dood. Den prinsen van Oranje ben ik vrij onverveerd. Heb ik altijd geëerd. Mijn schild en de betrouwe zet gij, o God, mijn Heer. Op u zo wil ik blijven.
dat was toch wel weer mooi. Dank u wel, meneer Snijders. Ik wens u nog een hele mooie dag verder. Een feestelijke dag. En dan gaan we nu door met ons programma. En na het Wilhelmus willen we een prachtig nummer zingen. You raise me up. Oftewel, je tilt mij op. En dat willen we eigenlijk voordragen aan alle zorgmedewerkers, verplegend personeel, werkzaam in de zorglocaties, die ons zo liefdevolle zorg en steun verlenen. Daarom aan hen dit nummer opgedragen. You raise me up. U tilt mij op. When I am down and all my soul's so weary, when troubles come and my heart pound and beat, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Dank u wel. Wauw. Nou, de kop is eraf. Het eerste nummer, You Raise Me Up. En ik hoop dat u genoten heeft. Speciaal voor alle zorgmedewerkers, verplegers, maar ook de vrijwilligers. Die vooral ook niet te vergeten.
Het volgende nummer wat ik voor u ga zingen is, is een heel bekend nummer. Halleluja. En het leuke van Halleluja is, als het nou u bekend voorkomt, zing dan gerust het refrein met ons mee. Halleluja. David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. Seen your flag on the marble arch, and love is not a fig tree march. It's cold and it's a broken. I've been here before. I know this room. I walk this floor. I used to live alone before I knew you. Seen your flag on the marble arch, and love is not a fig tree march. It's cold and it's a broken heart. Achter mij. Geweldig om hier zo mooi te mogen zijn.
Ja, en het volgende wat ik nu ga zingen is eigenlijk een duet. Met een zeer jonge dame, getalenteerde zangeres. En toen ik haar voor het eerst hoorde, toen raakte ze mijn hart. En toen dacht ik, wauw, daar ga ik echt een keer een duet mee zingen. En zij heet Radna Barabon. Ze is 23 jaar en ik heb haar gevraagd, doe mee met ons op deze Dag van de Vrijheid om samen met mij een prachtig duet te zingen. En we gaan samen een duet zingen van The Prayer. En dat gaat eigenlijk over een gebed waarin we elkaar liefde, kracht en vergeving geven. Dames en heren, Radna Barabon voor het duet The Prayer. Jesus, salve.
Nou, dat was toch mooi zo, hè, dames en heren. Wat een stem heeft Radna toch, hè? En ik hoop ook dat ze ja, met haar stem ook hard, uw hart heeft mogen raken. Geweldig. Ja, het gebed waarin we elkaar kracht, liefde en vergeving geven. Daar gaat dit nummer over. Het volgende nummer ja, is eigenlijk, ja, ik zal het maar gewoon zeggen, mijn lievelingsnummer. Het is een Italiaans nummer. Cera come questa notte. Ja, en ik heb het voorrecht ja, op zo'n dag als vandaag, de dag van de vrijheid, dit prachtige nummer voor u te mogen zingen. Cera come questa notte betekent eigenlijk, ja, de wereld draait vol met liefde om u heen. Questa notte, piccoli passi che faccio con te, seguo il cuore, le seguo la luna, quasi nascosta lontana da me. Il mondo gira con noi questa notte. Ah, stessi lontano da qui, un posto dove sospiri un cuore, sapere solo me più mare tieno. Cheer up.
voglio sì, si caprirà. Nummer 6, ongelooflijk. Ja, en ik moet zeggen, in deze omgeving wordt eigenlijk die muziek zo prachtig gedragen. Dat het voor mij nog wel belangrijk is dat ik ja, niet alleen maar me laat verleiden om alleen maar met het gevoel mee te gaan, maar ook nog mijn tekst goed in de gaten moet houden. Ja, Chiera come questa notte. Het volgende nummer is, ja, het is eigenlijk een prachtig nummer. Want het wordt gezongen door een prachtige vrouw met een prachtige uitstraling. En ja, ze is een sopraan. Ze heet Margot Groeneveld. En ik heb haar leren kennen tijdens de, ja, de Nederlandse Rijsopera, waar we ooit samen een keer een project hebben gedaan. En ik heb haar gevraagd, doe met me mee. Op zo'n dag als vandaag, een bevrijdingsdag, een feestelijke dag, met een prachtig ensemble. En toen zei ze tegen mij, Erik, ik zou er wel graag met jou een prachtig duet willen zingen. Zonder jou, van Simone Kleinsma samen en Paul de Leeuw. Dames en heren, Margot Groeneveld voor het duet Zonder jou. Bijna altijd ruzie met elkaar. Het werd me allemaal te veel. We konden niets meer hebben van elkaar. De onmacht vloog me naar mijn keel. Ik besloot mijn leven alleen te leven, maar ik kan alles opnieuw vergeven. Stil, het is zo stil hier alleen. Te gaan. Totdat je zei een dag vaarwel. Ik heb je vaak gehoord, maar niets gedaan. Totdat je zei, nu is het genoeg, vaarwel. Van verlaging heb ik op bed gezeten, toen je mij de deur had dichtgesmeten. Zomaar, ik heb je zomaar laten gaan. Zonder jou is alles in huis veel killer. Zonder jou is alles plotseling veel stiller. Zonder jou is wat voorheen vertrouwd was niet vertrouwd. En zonder jou tegen me aan is elke nacht weer koud. Zonder jou, waarom, is alles in het leven je stil. Je laten lopen. Zonder waarom, jou, is alles plotseling veel killer. Zonder waarom, is wat voorheen vertrouwd, was niet meer vertrouwd. En waarom, zonder jou tegenaan, is elke nacht weer zon. Alles plotseling.
ik nou? Zo zonder jou ben ik alleen. Zo zonder jou. Wauw. Dankjewel, Margo. Nou, misschien kunt u in de huiskamer nog een applaus geven voor Margo Groeneveld. Ja, heerlijk nummer om zo'n Nederlands duet te mogen zingen. Nou, had ik een filmpje. Toen heb ik dat ooit opgenomen. En dat was wel mooi, want mevrouw de Kwaadste niet. Ik wil dat toch wel even zeggen. Die had zo'n mooi gedicht dat ging over vrede. En ik was toen op de driezorg. En toen is ze dat aan mij voorgedragen. En ze heeft me vooral geïnspireerd om vooral door te gaan met, ja, met dit concert. En toen dacht ik, ja, ik wil haar gewoon ook haar niet vergeten. En daarom wil ik eigenlijk het volgende nummer ook een beetje voor haar opdragen. Dat is een nummer wat gaat eigenlijk over She Always a Woman to Me. En eigenlijk is het ook wel weer zo dat, ja, dat ik eigenlijk ook wel super dankbaar ben dat ik in vrede mag leven. En als ik soms mijn dochters zo zie, Lorenza en Mila, dat zij het voorrecht hebben om inderdaad in vrede en met liefde te mogen leven, denk ik, wauw, dan zijn we toch echt een zeer bevoorrecht mens. En daarom dit prachtige nummer, She's Always a Woman to Me. She can kill with a smile, she can wound with her eyes. She can ruin your fate with a casual lies. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me. She can lead you to love, she can take you or leave you. She can ask for the truth, but she'll never believe. She's always a woman to me. Oh, she takes care of herself. She can wait if she wants. She's ahead of her time. And oh, and she never gives up. While you're bleeding, she bring out the best and the worst she can be. Blame it all on yourself, for she's always a woman to me. Thank you.
She's always a woman to me. Toch een beetje mijn gedachten naar mevrouw de Kwaads niet. 86 jaar, een prachtig gedicht die ze toen aan mij heeft voorgedragen. Ja, het volgende nummer is, ja, het is een prachtig musical nummer. En het is een musical uit Les Misérables. En ja, Margot had het erover. Dit wil ik graag zingen. Een musical, A Dream, A Dream. En luister nou vooral naar haar warme stem. Want ze zingt het zo met zoveel intentie en met liefde voor u. Dames en heren, sopraan Margot Groeneveld voor het prachtige musical nummer, A Dream, A Dream. There was a time when men were kind, and their voices were soft, and their words inviting. There was a time when love was blind, and the world was a song, and that song was exciting. There was a time, then it cannot wait.
Goh, geweldig. Dank je wel. Ja, daar word je toch wel even stil van, moet ik zeggen. Ik zat daar lekker in een hoekje. Ik denk, nou, ik vind het heel mooi zo. En, maar goed, prachtig om haar stem te horen. En ik hoop dat ze je heeft mogen raken met haar liefdevolle, warme stem. Het volgende nummer is eigenlijk een heel leuk liedje uit de jaren 60. Ja, het is eigenlijk oorspronkelijk een Italiaans liedje, O Sole Mio. En ja, ik zing het de Engelse versie ervan. En degene die het heel erg bekend heeft gemaakt, is ooit, was dat Elvis Presley. Dames en heren, it's now or never. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love, away. When I first saw you, with your smile surrender, my heart was captured. And my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, I will be here at last. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Your lips excited me. Let me arms your fight at me. For almost there we meet again at last. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Liefde zal niet voor op u wachten, dames en heren, lieve mensen thuis. Wat een leuk liedje is het toch. En zo mooi en bekend gemaakt door Elvis Presley. Ja, en dan het volgende nummer. Dan mag ik even gaan zitten, want ik ga u alleen laten met het Eric Milton Ensemble. En ik kan u zeggen, ze gaan een prachtig werk spelen, De Zwaan. En het is een deel uit de Carnaval der Dieren. En normaliter is het zo dat de melodielijn wordt vaak door de viool gespeeld. Maar dit keer gaat de cello doen. De cello speelt de melodielijn van De Zwaan. En ik kan u zeggen, tijdens het repeteren kwamen de rillingen over mijn rug heen. Want laat u vooral u meevoeren door de warme klanken van de cello. Gedragen door deze prachtige akoestieke, warme, intieme omgeving, de Rooms-Katholieke Kapel hier in Zwolle. Dames en heren, het Eric Milton Ensemble op piano.
niet vergeten. Rick-Jan Schilder, viool Sabine Vierregge en cello Rivke van der Staag voor het prachtige werk van De Zwaan. Nou, dat was toch prachtig. En hoorden jullie die prachtige melodielijn gespeeld door Rivke van der Staak, die de melodielijn van De Zwaan speelde. Zo mooi. Ja, dames en heren, het volgende nummer is ook een nummer uit Les Misérables. Bring Him Home. En ik zeg altijd, als tranen een trap konden bouwen, herinneringen een brug, dan klom ik gelijk naar de hemel en haalde ik hem gelijk weer terug. En Bring Him Home gaat eigenlijk over: breng hem thuis waar hij hoort te zijn. Rest, have him blessed.
Christ the Son I might have known. If God had granted me a son, the summer's died one by one, as so they fly on and on. And I am old and will be gone. Bring him joy, let him be, he is only a boy, you can take, you can give, let him be. Let him live, and if I die, let me die. Let him breng hem thuis waar hij hoort te zijn. Dames en heren, mooi nummer nu, wat we nu gaan spelen. Music was my first love. Ja, en zo'n leuk nummer is dat. Een bekend nummer. Ik denk dat de meeste mensen het nummer ook wel kennen. Het wordt normaliter met een heel groot orkest gespeeld. Alleen nu doen wij het met het Eric Milton Ensemble. Geweldig om te horen. En dames en heren, music was my first love. Music was my first love, and it will be my last. Music of the future, and music of the past. To live without my music, music was my first love, and it will be my last.
music of the future, and music of the past, and music of the zo in deze bijzondere omgeving. Nou, ik ben nog blij dat ik hier nog kan blijven staan. Ik weet niet hoe dat met jullie gaat, maar het lukt nog wel om te blijven staan. Hartstikke mooi. Nou ja, we zijn toch alweer, ja, dit is ook alweer bijna aan het eind van het programma gekomen, dames en heren. Want ja, ik ga nog zo nog twee nummers voor u zingen. En dat is, ja, dat ga ik natuurlijk niet alleen doen, want ik ga een duet zingen. Een prachtig duet, een Italiaans duet, Vivo per lei. En het gaat eigenlijk over, ja, ik leef voor haar, ik leef voor de muziek, maar ik leef ook voor de vrijheid. Dames en heren, sopraan Margot Groeneveld voor het duet Vivo per lei. Vivo per lei, de quando sai. La mia prima volta l'ho incontrata, ogni ricordo come mai, e io non dentro ci essere stata. Vivo per lei perché mi va, vibra a volte l'anima, vivo per lei non ho un peso. Vivo per lei anch'io lo sai, e tu non esserne geloso, lei è di tutti quelli che hanno bisogno sempre acceso, come io resterò in camera, dichiara solo adesso.
resto io vivo per lei. Dank u wel, Margot Groeneveld. Ja, vivo per lei. Ik leef voor haar, ik leef voor de muziek en ik leef voor de vrijheid. Dames en heren, ja, ik heb niet zo'n leuk bericht, want dit is het laatste nummer wat we voor u gaan spelen. Want eigenlijk is het zo, het nummer wat we gaan eigenlijk spelen heet You Never Walk Alone. En eigenlijk willen we eigenlijk tegen u zeggen, u staat er nooit alleen voor. En wat belangrijk is dat we ook blijven geloven dat vrijheid, echt vrijheid is gewoon leven. Vrijheid is ook kunnen vergeven. Vrijheid is eigenlijk om nooit te vergeten. En vrijheid is vooral in liefde en in vrede te kunnen leven. En daarom dit prachtige nummer, You Never Walk Alone. When you walk through the storm, hold your hand up high, and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky, and your sweet silver soul. The love.
Op onze livestream Vrijheidsconcert Freedom 2021. Ja, dames en heren, en ik hoop oprecht, lieve mensen thuis, dat u genoten heeft van deze prachtige luistermuziek. En ik wil u bedanken voor uw aanwezigheid. En wie weet gaan we elkaar nog een keer terugzien, samen met mijn prachtige Erik Milton Ensemble. Geef hen nogal een prachtig applaus. En dan begin ik eerst bij Sabine Viregge. Oh, Sabine, een geweldige violist. En kijk, daar, wie daar zit. Rivke van der Staak, dames en heren. En Margot, sopraan Groeneveld. Ze zong zo mooi het musical nummer I Dream, I Dream. Ja, niet vergeten, mijn... Oh, dat zou een dochter van mij kunnen zijn. Radna Balaboen, oh, wat zong je zo mooi samen met mij, The Prayer. En ik zou het zo graag nog een keer willen doen. Ja, en deze meneer... Oh, ik vind het zo'n leuke vent. Hij is al 10 jaar is hij met zijn vriendin samen. En dat vierde hij ook nog speciaal in dit moment. En daar zijn we super dankbaar voor. Ook RTV Focus, die hier ook aanwezig is. En alle techniek voor ons heeft verzorgd. Het geluid, Robin, dankjewel jongen. Echt voor je bijdrage. Jij ook. Ja, ik weet je naam niet. Sorry hoor. Maar Martin, dankjewel jongen voor je professionele bijdrage. Ja, en daar, jullie zien hem niet, maar het is wel een hele goede vriend van mij. Peter de Jong van de Zwollenaar. Ook dankzij hem. Hij heeft zoveel gedaan om het allemaal dit mogelijk te maken. En niet te vergeten, Paul Bisschop, u bent de bestuurder hier van het prachtige kapel hier. Dank, grote dank dat we hier mochten zijn. En we komen graag nog een keer terug. Tot ziens!